Kom naar de chillette. Goed schatje. Ik trek eens nog slak op een loop is bang van meg. Ja jongens, en we zijn smoordrok aan het werk, hè Laura? Ja, we zijn Echt heel druk aan het werk. Willem had het echt smoordrok, zie je dat? Ja, ik zie het. Nee, ik zie het. Maar toen maar even een verstapje, maar hij met had niks, jongen. Dit is de slag, die stond je jongen haast, hij. Goeiemorgen. Een naaie. Vlog. Juster hebben we wel. Weet ik hoe lang om slag zag Koen me net vinden? Maar ik zeg gigan. Die idee, hè? Maar wat heeft Famke je juster, Jonne? Een slag. Draai je slakkers. Nou, maar is toen chill letter. Hoe dat zag horen. Oh, er zit weer in op het dak. Oh, zit hier op het dak. Zet maar in een bakje. Keuteltje hier. Als het goed is, ben de trui. Ja, als je hieronder zit hier. Een bledje op je achterkant. Hier is hier. En hier. En daar is hier. Er is een bledje op je achterkant. Oh ja. En ze zit nou in een heel lietsbakje. Maar als ik wil zien... Maar je Marijke had een hele grote bak, hè? Bij hier haar. Ja, pak maar je. Oké. De net enge. Heel vind ik het eigenlijk. Oeh, die is Eerst een had ze hier op een hoornhond erin. Die rosa. Zal ik het bledje draaien? Die eet, hier is aan het eten, net wel. Hier is aan het eten? eten. Hier is aan het eten. Dat is hem sappen. Dus je hoort me straks. Hallo! Zie je dat zijn eetjes al uit? Ik zie veel sprietjes. Welke ben je nou sneden? Ja, ik weet het net zo. Van mij de bovenste. Is het net schattig? Zullen we er weer in zetten? Kijk. Ja, dan maar eens. Even rustig aan het eten. Nee. Nou, juist er iets trek bij. Dus. Het was de liedse. Je voelt de liedse leuk. Dus ik wist de liedse. Nee, dat is een keutel. Nee, dat krijg je. Dat is een keutel. Dit is ze. Oh, die had echt een keutel. Oh, ik weet het net. Die had de keuze zo de kont. Dat doen we net. Oh, Die hoorde die. tje, dit is was je. Die horen we even nog poepenbeelden. Die vond ze leuk, hè, de mini. Kom naar een chillette. Een schatje. Nou, dat is mijn bakje, jongens. Van mij ben die langste zijn eigen. Ik heb geen idee, jongen. Ik weet het niet. Die is echt groot, die van die. Die is mooi. Ja, die zit een beetje een egentjes. Dus een heel iets puntje. Daar. Oh ja. Doe je hem zien in het bakje, jongens. Een keer ze aan bij juf in de grote bak. Oh, wacht. En dan had, voet. en dan had de slak op squallen, die is net meer alleenig. Maar dat voelt een beetje schande, hè? En nou had hij truienvriendjes heen. Oh, wat al je keutels. Ja, dus ik krijg aan een keer een hak bij juf. Juf had een heel groot hak, Maar hè? ik kom maar met mij even naar de Ik punt. heb mijn handjes wel even wasje. We kunnen handjes wassen? Net op in tafel. Dat is een keutel. Dat is een keutel. Hier een keuteltje op mijn hand. We kunnen even een handwasje, een tussen poetsen en dan gaan we naar juf. Maar de dak er ik weer op. Oh, nou hij is uit, hè? Hier een dakje erop met gatjes erin. Hierin prikt mijn varkje, hè? Meidje, ik zie het net. Nee, maar aan bij juf in de bak, hoor. Nou ja, daar. Slakjes, jongens. Wat we hier dwang gaan, Zaken en Ilde gaan squallen. Ilde brengt de slakjes. En als het goed is, kan ik bij Zaken iets uit de klas. We hebben hier een flipperkast maken, toch? Ik ben net weer. Nee, die is nog verder al met zijn huid. Ik is hier en toen hebben ze me wel geholpen. Want ze hebben wel een beetje verder maken nog. Oh, wat leef. De dingetjes met een lieppistool gaan ze er al verder doen. Sure? Want hier is bij mij techniekles die, toch? Ja, maar toen weet ik een keer zie. Ja, dan wist de peerwitjes net zo fit, hè? En dan mijn schoenen. Maar dan heb ik bij Zaken dat even die flipperkast uit de klas kennen, die maar je elke kleermaatje. En dan zul ik op naar de omroep, even aan het werk. En dan heb ik daarna Ilda weer op. Ken ik maar mijn peuter? Nee, we doen best wel in. De peuter gaat pas om jou en Jan in. En, Doe best wel jij. We zwaaien ons altijd naar dingen. Dan best wel in de klas. oh, maar net Oh, best wel laat bij meester. Dan zwaait net altijd. Meester wel, maar dus zus mij was net. Maar misschien zus jij was net. We zeggen, maar jij kent het. Nee, dat zie je wel. Ben ik weer druk aan het kletsen, denk ik. Ho, krijg ik een kroep. En je komt op een leeftijd, dan wordt het niet. Oh, Ilda wel. Ik heb lipstift op, maar dat wil even. Jo, dat vind ik lief. Dat wil even Scott. Doei. Ja, zo hoor, schoenen hoor. Ja, doei. Doei. Ja, dus dat voor YouTube de planning. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je nieuw bij mij. Mompoes. Ilda gaat naar squallen, Ilda. Als je weer eigenlijk krijgt, de slakjes, pak ik de tas. Zet de tas op een groen. Dan de slakjes van je. Maar ik word uit poep. Dat zit toch in de bladjes? Zit net op het bakje. Wat zit er? Wat zit er? Een meg. Wegwezen. Pst, pst, pst. Ja. Die meg doet het net meer. Ilda. Ik doe hem samen voort. Nou, ik
schrik is nog een slak op een nobelsbank van meg. Dat is een beetje nuwer. Hey, wil je de slakjes beet houden of met hem beet houden? Oké, groep maar in de auto. Tja, goed beet houden. Daar kan net al. Breng wie ze bij juf. A few moments later. Nou jongens, juf, wie hielendal bliert met haar slakken. Juf hier zelf ook nog een slakje vond, dus het wordt één grote slakkenbeestenboel daar. Dus ja, heel grutst die slakjes, je het echt heel erg schattig. En ik hier nog een zaak uit de klas zien flipperkast hellen. Dat is dit. Nou ja, zat je hem sure er nog net klaar. Maar ja, omdat hij inderdaad 4 weken lang een paar keer thuiswest is, omdat het net fit weer, had er hem gewoon echt net al meidje in. En toen zei Jelke van, neem mij naar huis en dan help ik die. Dus dan kunnen Jelke zaken nog verder met de flipperkast. Nou, wel leuk dat ze techniekles doen en dan ik zo'n soort ding doen. Maar nou ja, zat je hem sure, maar dan wel wat gebeuren. Hij is nog net klaar. Ik zal op naar de omroep. Ik ga nog al je mail die ik behandelen de maat en al je orentaakjes. En ik denk dat ik lekker even op kantoor. En bij de collega's zien hoe het tegen het. Bakje koffie erbij. En dan om jou weer een hele keer alweer op. Dus ja, let's go. En daar ben we. Omroep Friesland. Ja jongens, en we zijn smoordrok aan werk, hè Laura? Ja, echt heel druk aan werk. Dat ga je net zo vaak binnen dan maar je praten en kletsen en zo. Maar het is wel heel gezellig, hè Willem? Ja, dat is echt belangrijk. Maar ik zal nou echt wat aan, want hun gaan een cursus, dus dan ben ik hier lekker linnig. Zeg je een filmpje, dus ga ik het hele ritje erin, check. Dus ja, kom op chits, let's go. Willem had het echt smoordrok, Jim. Dat... Ja, maar ze nooit in activiteiten gaan rondlopen. Nee, dit is ontspanning, hè? Nou, dat is een Is dat wat? Ja, jongen! ik ben hier ooit bezig met 1 tot en met 20, maar als ik me nu best doe, Oh! dan lukt het niet. Jammer. Oh. Nou, hier staat wat druk, hè? Een beetje druk. 12 vrouwen die er niet. 12 vrouwen erin en een camera. Alles in de war. Het Nou, ben je best oké. ja, toch? Ja. Cool minder. En ja, jongens, ik ga het Riek alleen nog. Dan kijk ik nou echt wat van. Want ja, het is wel zat ik zei. Als die mij een hele grote groep is. En ik kom je net zo vaak. Dan was met iedereen bijpraten. En ja, iedereen had natuurlijk leuke projecten erin. De ene is daar met de andere is daar met de andere. Die had een cursus hiervan. Die had filmopnames daarvan. En ja... Dus ik mag toch echt vaker hierheen. Dus ik zal echt beziekje om hier maar in de week sowieso hier bij de omroep. En dan gewoon even leuk met collega's. En ja, maar het is nooit wel lekker dat het rustig is. Dan kijk ik nou even mijn mail doen. Even onderdruk. Wat zo. En ik zal weer op naar huis. Zal ik Ildo even uit de peuter helpen. En dan maar even wat leuks met Ildo doen. Het is lekker waar. Dus maar weer even naar boeten. Dan ga ik nog doen. En wie binnen we thuis, hè? Wat maak je? Een keutel? Ja, kijk, ik wil toch geen keutel zien. Waar is een keutel? Eeuw, dat is een eindekeutel, denk ik. Een eindje del kakt. Nou, heb ik post? Niks. Ja, we wat nodig en naaien hebben. Maar het maar even een heid zeggen, want mem had dat al heel vaak zijn, maar ja, ze heid maakt het van al je moois van kort en stiel verhoren meest. Maar hij komt net aan uw eigen taal, hè? Maar ja, hij doet het nog, hè? Misschien aan, dan wordt de oprit een keer naaidoen dat we dan ook een briefbus krijgen. Hey. Dat is hem dicht, als ik de ruimte vol. Yes. Maar mem zei aan, eerst achter de tuin kleren, hè? De trampoline en de schommel. Ja. Ja, dat moet eerst maar kleren. 12 schommels. 12 schommels? Ja. Jongen, wat haast me hij nou weer bepraat? 12 schommels, wat voor schommels dan? Een witblad. En wat? Een wit zand. Zo'n schommel van witblad. Oh, nou, kom hier eens uit, want Ildo had er toen 12 schommels uit. Oh, hij hem dat even te gerne bekakstoof. Gaan we het ook wel aan, hè? Wat ga je hem doen van? Een... Schommel en een kraaiennest zullen we het Oh, dat kun je lezen. Ja, Leuk man. check je de brief met de lezen. Aha, we zijn al eens leeg. En wat laai je naast? Een dikke? Van een eindekeutel. Ja, wie doet wel een einde keuken? Dat denk ik al. Ja, weer wel heel groot. Misschien een hoenekeutel. Maar net van u zo'n hoen. Ja, dus een naakslak, die is daar. Oh ja, die is opdroegen. Hoe weet je met inslakjes, Joert? Wat zei je, juf? Bedankt. Zie een heel mooi bak, hè, zei juf. Juf, je hebt nog hier mij dan? Sure, dan ben je met je 4. 4, ja. Familie van 5. Dat is wel gezellig, En toch? die ken ik erop, hè? Nou, doe maar net, joh. Een beetje sneun, hè? Misschien leeft er nog wel een beetje. Kom maar even oor heen stappen. Hier, daar. Juist. We gaan in huis, joh.
zaken zien flipperkast. Ik heb daar nog even mee aan de slag. Ja, maar nou wat mij gebeuren. Ja, maar ja, had ik het meest natuurlijk, dus ik heb dat nog even mooi meidje. Lees uit. Ja, ik zie het. Nee, ik zie het. Maar doe maar even een verstapje, maar hij. Mem had niks, jongen. Wat hast hè? Oh. Een memmerdijn. Oh, zoekjes. Ja. Oh, wat zit erin? Oh, echt een bloembal. Maar even een verstapplakje, zie ik denk. Ben je maar een verstapje, Hilda? Onder de bed. Zullen we hem... die mat steenbloed, denk ik, want er zit ik modder in. Zullen we hem daar in de kast zetten? In de groene kast. Kom. Net vergeten, hè? Zo, wat hij hem die? Wat hij hem bedijnen, hoor? Niks. Niks. Oh! Ik moest meer wat vertellen. Oh, niks los? Nee, hè? Echt net? Nee. Echt net? Nee. Oh, oké. Nee, jullie? Nou, mooi. Gelukkig maar. Nou, en Ilde had dus de hele maand naar de peutwest. Dan is ze altijd best wel een beetje wurg. Maar ze gaat middags net meer op bed. Maar heb je toch wel eens even een chill momentje. En dat is Big Leaks even een boek lezen. Wat voor boek haast uitzocht? Hoe heet dit? Zie je hekskes. Sielietse hekskes. Zullen we die lezen? Maar schoeruit. Wat zei ze? Klompuut. Oh, die had de school klonk uit, ja. Maar vrouw gaat toch net altijd klomp genomen. Nou, die was toch echt wel klompen, hè? Ja, maar... Ja, krokskes. Maar die had in oors. Die had hij in oors. Ja, die had Famke. Sielietse hekskes zijn er. Kom, wie sjoggen hoe het met haar biezen wil. Welke is mem? Ja, dit is met haar biezen, met er net. Ze doet stiekem, hij goes op met haar biezen. Oh, toen wie er nog jongen, sure, valt hij in aan. Klonkest je nog? Oh jee. Jochelietse hekskes sloepen door de nacht. Het draakje skrok en spuide vuur. Toen wie er nog 8. Tje, daar ben je voor. 8 lietse hekskes lieten kei vleenen op het loon. Ien koveleren koolbult. Toen wie er nog zo'n lietse hekskes voeren drinken onderwijs. De lietse sloeg oranje uit. Toen wie er nog 6. En met mij krijgen. Jawel. Hekskes heik drinken, hè? 6 lietse hekskes naar een oud wief. Oh, dat wie zelfs ook een hekske. Foem, toen wie er nog. Maar is dat een mem? Nee, dat is een oud wief. 4 lietse hekskes volgen een bistenshower. Die namen hekske maar naar huis. Toen wie er nog. Jongen, wat bloot je een heks hoor, hé? 4 lietse hekskes mochten kool net laaien. Ze stielen al haar taart en cake. Toen wie er nog. Draaien. Oh jee. 3 lietse hekskes zoen een wedstrijd gaan. In toverboordjes van papier. Maar oh jee, je zingt in. Toen wie er nog maar. 2 hekskes. 2 lietse hekskes dronken thee bij Knassebie. De reus wie snip verkoren. Ha, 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 ha. Tjoe. Toen wie er nog maar. Ian, oh nee. Dat Ian lietse hekske kwam, jongens, koelen thuis. Haal elke man die toveren. Simsala, simsalala, simsalaboe. Alle hekskes zijn hij. Hoes. Oh, gelukkig, daar ben ze weer. Ben er wat zien, tel ze even. Wie is dat? Wie haal je voort, hè? Zullen we stellen hoeveel hekskes ben er? 1, 2, 3, 4, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, gelukkig. Al het ziende hekskes ben we weer om. Maar wat is dat? Dit is een beetje vies, hoor. Zus dat wel? Ja. Dat is een skiën. En toen weer het boek. Uit. Raya. Raya, wie gaat Raya pakken? Zie je? Dit seks. Maar eens even zien, mevrouw. Jo, Raya, alsjeblieft. Die is cool. Die is het van mij kregen, hè? Coole beker. Let me even schenken. Is toen even wel uit drinken? Oh, lekker, lekker, lekker.
Heerlijk. Even een blok om, hè? Knuffel mij. Knuffel krijg ik wel voor in. Zus, we hebben er op de pizza de kinderen die mooi jongens zien. Zo. Hallo. Zo. Kinderen die mooi zien. Is dat goed? Ja. Oké. Nou, dan weer een lekker blokje om. Daar gaan we. En hij heeft het mooi meet. Yes, weer mooi kwad. Zaken weer goed voetballen. Want Zaken zei, het wil niet meer. Het is te heet, yes. En ook kind weg. Zorg eens even goed uit. Kijken links, kijken rechts, kijken nog. Welkom gaan we op? Doe maar eens deze. Waar gaan we heen fietsen? Waar was het heen? Welke? Die kant op. En go. Just het wordt maar Jannes, hij komt mee. En die maakt het echt netjes. Alles weer netjes. Oeh, daar komt een auto. Nou, gauw fietsen. Ik is gauw de rating fietsen. Gauw het paard op, joh. Nee, hij is er al lang dan net. Kom maar zitten. Dan kun je toch zelf die eigen koffie, maatje. Met wat er water in neer. Ik zal dat wel proberen. Dan houdt hij met een bakje eraan. Let me eens in. Hoe goed is dat? Ja, je hebt in je verhuizing. Oh, ja, oké. Rustig, Jitte. Goed zo, meid. Ja, een beetje meer nog. Ja. Oh, dit gaat zo best en wat. Super. Verhaal die voor mij? Ja. Dan nog hier verhuid. Welke kleur was hij? Welke kleur verhuid? Dat is een hele mooie beker, man. Mooi glas, ja. Nou, Heid, treffen we het even. Heid. Mag ik even tjoggen? Tjog. Ik klein. Welke dus toe? Ik De blauwe? Klasse, Heid. Dat gaat hij heel goed hoor. Nou, eerst maar een bakje. Koffie. Ja, dan brengen we even bij die beppen. Ja, maar ja. Wat zei je? Nee, dat is niks aan. Was een magneetje plakken. Die handen kijk maar. Was er wat opschreeuwen? Wat zetten we erop? Hartje. Wauw, een slak. Dit is de slak, die is toen een jufjoen haast hij. Oh nee. Maar trek dan een holtje aan. Wauw. Ze met mijn holtje erom uit, een slakkenholtje. En een eetje. Even sprietje toch? Ja. Zo? Ja. En zeker bijzetten leefs Ildau. Leefs Ildau. Fam. Fam. Voor Fam. paken. En de man. Zaken. Zaken. En En famke. Famke. Zo? Nou, die er nog mooi op. Shit, dit is een eetje hoor. Doe maar op zijn eetje. Zo. Je doet dat even goed. Ja, maar dan mijn doekje. Oh. Wat is het voor? Een moltje? Ja. Waar moet die? Dat is die molle. Zo. Welke doet alles goed? Ah, niks daar. Ik vind hem cool. Box. Mooi maken. Ja. Als je grut bent, was de Heid en ik helpen? Ja? Heid zien opvolgster? Yes. Nou, maar steeds doei Heid, we gaan weer fietsen. Doei, Heidi. Ja, maar een dikke kroep. Doei, doei. Waar is die fietskeert? Oh, hier is Chitter. Daar gaan we. Naar huis. Het is dan niet zo mooi waar als we hoopten hier, Nildo, hè? Nee, we hier wat meer zin op verwachten, toch? Ja. Ja. We dachten dat het net weer. Ja. Nou ja. Het rijmt gelukkig net. Ja jongens, we gaan lekker naar huis. Van de morgen hebben we slakken gebracht bij de peuter van Ildau. En zaken zien flipperkast hebben we ophellen. Ik kan die thuis nog aanmaken. Ik ben naar de Omroep West. En we hadden een mooi boek lezen. Dat zien jullie hekskes. En nog lekker even boeten hier water, fietsen. En nemen de bekertjes. Dus wat willen mensen nog meer? Goed uitje Ildau. Wij zo'n zitten. Voest je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net de chill te downloaden van mijn tablet of telefoon. En naar je Chitsvlog. Hey, hoi. Ho, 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 ho. Waar gaan we heen?
Achteruit. Met die uit, jongen. Kijk links, kijk rechts. En bochtje. En steeds weer hey hoi. Hey hoi.